Een nieuwe staatssecretaris is voor koninkrijksrelaties. Zoals bekend is vorige week het kabinet Schoof gevallen. De PVV trok zich terug en alle bewindslieden van die partij stopten ook direct met hun werk. Ze werden dus niet demissionair. Dat betekent dat staatssecretaris Zsolt Szabó van Koninkrijksrelaties en Digitalisering opstapte. Gisteren en vandaag hebben de partijen in Nederland overeenstemming bereikt over de invulling van de nieuwe posten. En voor de staatssecretaris voor Koninkrijks en Relaties en Digitalisering betekent dat Eddy van Maren deze portefeuille nu zal krijgen. In ieder geval tot de verkiezingen van 29 oktober. Hij is nu staatssecretaris Herstel Groningen. Het is een Nederlandse politicus voor de Boer-Burgerbeweging, BBB. Hij was eerder ook statenlid van Groningen. En misschien wel een opmerkelijk detail. Hij was voorheen muskusrattenbestrijder. En gaat zich nu bezighouden met digitalisering en koninkrijksrelaties naast zijn staatssecretaris.